Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Marcus. Over 2 dagen was het feest van Pasen en van de ongedezende brood. De hoge priesters en de schriftgeleerden zochten op welke manier zij Jezus door list zouden kunnen grijpen en hem ter dood zouden kunnen brengen. Want ze dachten niet op het feest. Er mochten anders eens onlusten ontstaan onder het volk. Terwijl Jezus zich te Betanië bevond, in het huis van Simon de Melaatste, en daar aan tafel aanlag, kwam er een vrouw met een albasten vaasje echte, zeer dure nardusbalsem. Zij brak het vaasje stuk en goot de inhoud uit over zijn hoofd. Sommigen waren er verontwaardigd over en zeiden onder elkaar: waar is die verkwiksting van balsem nu voor nodig geweest? De balsem had voor meer dan 300 denariërs verkocht kunnen worden ten bate van de armen. Toen zij tegen haar uitvoeren, sprak Jezus: laat haar met rust. Waarom valt gij haar lastig? Het is toch goed werk dat zij aan mij heeft gedaan. Armen hebt gij altijd in uw midden, en gij kunt hun wel doen wanneer gij maar wilt. Maar mij hebt gij niet altijd. Ze heeft gedaan wat in haar macht was. Ze heeft mijn lichaam op voorhand gezalfd, met het oog op mijn begrafenis. Voorwaar, ik zeg u, waar ook ter wereld de blijde boodschap verkondigd zal worden, zal tevens ter herinnering aan haar verhaald worden wat zij gedaan heeft. Hierop ging Judas Iscariot, een van de 12, naar de hoge priesters, om hem aan hen uit te leveren. Deze waren blij toen zij dat hoorden en beloofden hem geld. Hij zocht naar een gunstige gelegenheid om hen uit te leveren. Op de eerste dag van de ongedezende brood, de dag waarop men het paaslam slacht, zeiden zijn leerlingen tot hem: waar wilt gij dat wij voorbereidselen gaan treffen, zodat gij het paasmaal kunt houden? Hij zond daarop 2 van zijn leerlingen uit met de opdracht: gaat naar de stad, en daar zult gij een man tegenkomen die een kruik water draagt. Volgt hem en zegt aan de eigenaar van het huis waar hij binnengaat: de meester laat vragen, waar is de zaal voor mij, waar ik met mijn leerlingen het paasmaal kan houden? Hij zal u dan een grote bovenzaal laten zien, met rustbedden en van al het nodige voorzien. Maak daar alles voor ons klaar. Woord van de Heer. Met dit evangelie beginnen wij deze hele belangrijke tijd, de tijd van de Goede Week. Eigenlijk het mysterie van Pasen. En het is inderdaad een hele grote mysterie, waar wij eigenlijk niet als een traditie of iets dat elke jaar terugkomt, maar als naar iets heel bijzonders zouden moeten naderen. En in dit evangelie eigenlijk bereidt de kerk ons voor naar deze week van Pasen met 2 houdingen tegenover elkaar te zetten. Een houding is eigenlijk die van die vrouw. Een vrouw komt bij Jezus en doet een hele bijzondere iets. Ze heeft dus een kruik met hele dure balsem. In het evangelie staat dat die was waardig iets als 300 denariërs. Dat is eigenlijk het geld dat je nodig hebt om een hele jaar van te leven. En wat ze doet met dat, is niet alleen maar een druppel of 2 druppels over Jezus te gebruiken, omdat die balsem die waren
vol met geur, dus je hoeft niet veel te gebruiken. Maar die breekt het stuk, die gooit het helemaal over Jezus heen. Al die walsem, hele rijke walsem over Jezus gooien. Waarom heeft ze dat gedaan? Wat is de mening van dat alles? Eigenlijk de mensen rondom zijn eigenlijk verbaasd. Ze nemen aanstoot aan. Wat is dat voor een teken? Zoveel geld verkwikst. Geheel weggegooid. Waarvoor? Daar heb je dus eigenlijk die twee houdingen. De houdingen van die vrouw, die eigenlijk helemaal alles weggeeft voor Jezus. En die mensen die eigenlijk zoals de wereld redeneren. Het geld kan je niet zomaar weggooien. Geld moet je voor iets anders gebruiken. En dat leidt ons binnen het mysterie van Pasen. Wat zal Jezus eigenlijk doen? Jezus is eigenlijk naar Jeruzalem gegaan. En de situatie is zo dat hij is al 3 keer aan zijn leerlingen gaan zeggen wat het gaat gebeuren. Hij zal overgeleverd worden aan de machten van de Joden en van de Romeinen. Hij zal veel moeten lijden. Hij zou moeten sterven, maar op de 3e dag zal hij verrijzen. Wat betekent dat eigenlijk? De leerlingen begrepen het niet. Verrijzen, opstanden uit de dood. Dat hebben ze nooit eerder gehoord. Wat bedoelt hij daarmee? Waarom zou hij moeten sterven? Ze zijn eigenlijk bang. Ze komen daar angstig en begrijpen ze niets. Het mysterie van Pasen is een mysterie die alleen maar na de verrijzenis van Christus kunnen wij eigenlijk begrijpen. Dus Sint Paulus zal dat samenvatten. Want in de zwakheid wordt de kracht van God volkomen. In de zwakheid, de kracht, kan dat echt? De mensen hier zoeken alleen maar voor kracht. Ze zoeken naar verstand, naar geld, naar iets dat je kan grijpen, dat je kan gebruiken. Het is heel bijzonder in het evangelie dat op geen enkele moment heeft Jezus met zijn handen een munt aangeraakt. Elke keer dat iemand spreekt over het geld, Jezus zegt, laat mij dat zien, pak dat maar en breng dat daar. Zelfs tussen de leerlingen was er alleen maar eentje die had het geld, Judas Iscariot. Die straks zal ook verdwijnen om Jezus te verkopen. Het gaat om geld of om Jezus. Het gaat om macht of om zwakheid. Jezus heeft gekozen voor de zwakheid. Jezus heeft gekozen om zichzelf over te leveren aan de mensen. En wat zouden de mensen doen met hem? Hij zou moeten sterven. Het mysterie van Pasen. Maar in de diepste weet Jezus, die zwakheid is volkomen kracht van God. Want daar precies wordt echt de verrijzenis geopenbaard. Er is een kracht in de liefde van God die groeit precies als iemand heel zwak is. Net als een zaadje die je op de grond stopt. Het is niets zwakker dan dat. Het is helemaal op de grond, er is geen licht, er is niets. Die zaad die zal sterven, inderdaad zal sterven. En zelfs ook rotten. Maar uit dat sterven groeit iets nieuws. Wij zitten nu niet voor niets in de lente. Wij zullen dat zien. Het groeit overal. Planten die we hebben niet gezien. Die waren verstopt in de grond, zoals Jezus zal ook sterven. En daaruit zal een nieuwe kracht ontstaan. Dat heeft wel die vrouw begrepen. Of niet helemaal begrepen, maar wel ervaren op een of andere manier in Jezus Christus. Ze heeft de liefde van God kunnen zien en daarom is ze in staat om alles aan hem te vertrouwen. Om al dat alles weg te gooien. Laten wij dus ook wij in deze tijd van Pasen aanvaarden, ook onze zwakheden. Ook de moeilijkheden die wij leven, zodat wij ook hem kunnen volgen. Niet zoeken naar kracht, niet zoeken naar wereldse reden, naar hoe kunnen wij eigenlijk ons leven recht geven. Maar gewoon in dit mysterie willen gaan van het lijden en sterven van Jezus, om ook met hem te kunnen delen in zijn verrijzenis. Amen.
Goeie Vrijdag. Wat is daar nou het goede van deze vrijdag? Jezus wordt vandaag gekruisigd. Maar is dat dan goed? Nee, dat is natuurlijk niet goed. Dan is het helemaal niet goed. Dit is helemaal slecht.